Wat moeten de mensen toch mij in een kort tijdbestek kunnen omschakelen? Doordragen wat die van toepassing is. Gelderland zijn na de liefdesavond op 20 oktober en het Dreumel Alaaf op de 11e van de 11e staan we nou voor onze sprongzittingen en dat is dan de derde activiteit in het nog prille seizoen. En de sprongzittingen, deze sprongzittingen, dat zien de officiële sprongzittingen voor onze prins Paul de Eerste, prinses José en zijn adjudanten Joost en Wim. Ik sta wel even met de rug naar naartoe, maar ik wil toch heel bijzonder welkom heten en ik wil mijn welkomstwoord vergezeld doen gewoon van een boeketje bloemen voor de prinses met de bijbehorende attributen. Wil ik even. Beetje bloos ik ervan, maar dat komt niet. En Reumels, wat moet en de prins eigenlijk zonder zijn wieze Raad van Elf? Dat is ook vanavond hier en is dat vanaf gisteravond onder leiding van een ganse nieuwe leider Hai Kessels. Hij heeft het overgenomen van Louis Driessen, die jarenlang de leider van de Raad van Elf is geweest. Dus ook een woord van welkom aan de Raad van Elf en we wensen Hai heel veel succes in zijn nieuwe functie. De Raad van Elf. En volgende week zondagmiddag naar het gasthuis weer in deze prachtig versierde zaal te komen. En door. Les, een welkom aan allemaal Dreumels en Dreumlinnekes, ons publiek van vanavond.
fijner te zien. Dus ons Kutsveld in het verhaal de eerste, de Geiderdansen getiteld Stürmisch in Lied und Tanz, ook op de muziek van Johan Strauss, op aandacht voor ons junioren dansschijnen.
Wat op de aanstel. Kijk eens, allemaal voor de leeftijd, 9, 10, 11 jaar. En dan de derde keer, Schumann voor zo'n groot publiek, zo onbevangen, zorgvuldig legale dans te brengen. Een prestatie van de Breumse Bank. Nogmaals, Breumse vrijwilligers en applaus voor de Julio Dansstrijder. Wat is dat? Moment. Mag ik misschien weten wat er aan de hand is? Ik ben Josje, de vrouw van Jupke. Maar, ik heb het niet verstaan. Ik ben Josje, de vrouw van Jupke. En ik weet waarom dat hij er niet is. Waarom? Niet? Omdat hij douche is, stommerik. Dat weet ik nog niet. Nee. En nou? En nou wil ik nog hier wat even vertellen, want ik wil het wel leren als door deze mensen hebben opgeteld. Nee, Josje, zo werkt dat niet. Als je wat te vertellen hebt op een zitting, dan komt er gewoon een vuur. En die mensen daarboven, die hebben geen extra optreden nodig, die hebben wat minder betaald voor die plaatsen. Als je wilt komen, stuur ik Leo. Leo, probeer het nog een keer. Josje. Te dragen als komend leerling in de klas van de Alt-Prinsen. Als prins had hij een jaar lang de scepter gezwaaid in ons Dreumelrijk. Gij wordt het centrale middelpunt van de Vastenoven in Horst. Gij ziet een geweldige prins geweest. Gij hebt daarbij de onmisbare steun gehad van uw prinses José en uw twee trouwe adjudanten Joost en Wim. We willen ook nou een paar vragen gaan stellen, want wij als Alt-Prinsen willen van tevoren weten of gij aan ons voorwaarden kunt en ook wilt voldoen. Vraag 1. Ex-prins Paul I. Denkt gij er niet over nou om nou een paar nieuwe schoenen te gaan kopen, niet al te chic, waar je zeker niet neven kunt lopen? Of antwoord gij? Zeg maar nee. Pak deze maar even. Ja, ik kreeg al een opmerking in het begin al dat ik dus slecht kon luisteren. Maar moest die voor nog een keer herhaald worden? Ik heb mijn bedenktijd nodig. Je kunt direct huren dat er een onderwijzer aan de proot is, maar dan krijgt de zaal tenminste stil. Dankjewel. Vraag 1. Ex-prins Paul I. Denkt gij er niet over nou om nou een paar goeie schoon te gaan kopen, niet al te chic, waar je zeker niet neven kunt lopen? Nee. Antwoord was duidelijk nee. Vraag 2. Ex-prins Paul I. Als jongste Alt-prins had het laatste jaar het komende jaar niet veel te vertellen. En zal er wel dukker en beropen worden gedaan worden voor allerhande dingen op te knappen. Mende gij dat je dat op zult kunnen brengen en ook als zodanig kunt gedragen? Ik stel mijn lichaam ter beschikking aan de Alt-Prinsen. Zo'n goeie hebben we dat nooit gehad. Vraag 3. Ex-prins Paul I. Beloofde gij dat gij ook bij de Alt-Prinsen zult gedragen zoals gij dat uw eigen leerlingen voorhoudt, zodat wij ook nooit geen huiswerk hoeven te geven? Dat beloof ik. Dankjewel. Vraag 4 en de laatste. En als je nou allemaal luistert, want dit is het wel het mooiste. Ex-prins Paul I. Een van de zwaarste karweien die gij nou aangaat, is met ons vaandel voor op te lopen in plaats van met de scepter stond te zwaaien. Overal waar we heen gaan, brengt dat vaandel mee en bewaakte dat goed. Gij zult het niet verkopen, verpatsen of aan uw familie geven voor de een of andere verzameling. Toes moet gij er alle zorg over hebben.
Je mocht het niet ergens achter een del al de schoondoezen neersodemieteren. Je moet het nou maar heel voorzichtig ergens in een hoek neerzetten, zodat er ook geen gevel van hem valt. Belofte je dat allemaal? Ik zal er net zo voorzichtig mee omgaan als met mijn eigen vrouw. Keurig. Alt prins Paul I. Uit uw antwoorden is duidelijk gebleken dat je ook hier aansluit in een rij alt-prinsen. We stellen dat bijzonder op prijs. Over voorganger Toon II zal u straks wel eens uit de verf doen welke ervaring hij heeft gehad met dit vaandel. Als voorlopig bewijs dat je er nou bij huurt, zal alt-prins Toon II ook nou het prinsenvaandel overhandigen. Groet! Dankjewel. De Toon II. Kijk, onze voorzitter Jan Abbe heeft al gezegd, je zult wat moeite krijgen met Paul. Maar toen hebben we toch ook wel een klein beetje moeite mee gehad. En hoe heeft hij dat vaandel uit erin geschroefd. En heeft hij volgens mij in een mixer beton ingestort, want het is loodzwaar geworden. Dankjewel voor uw aandacht en ik geef keer het woord aan onze presentator Frans Koenders. Dankjewel Jan. Fijn dat je er weer een alde prins bij hebt. Prins Paul, proficiat dat je opgenomen ziet in de club van Aal-Prinsen. En voeg u nou maar tussen o makkers. Intussen is binnengekomen Deke Hanneman, pastoor Berkenmeijer en kapitein Woutering. Welkom, die willen natuurlijk ook aanwezig zien bij het grote moment wat nou aanbrukt. Wij willen ook niet langer meer in spanning houden. Wij gaan beginnen aan de proclamatie van de nieuwe vorst. Daartoe wil ik als eerste naar boven vragen de Raad van Elf met de ceremoniemeester en de dansmarietjes. En ceremoniemeester Leo brengt tevens met naar boven de twee mensen die deze ceremonie zullen doen. De voorzitter Jan Abbe en Piet Keizers. Mag ik van Mes en Butemaars. Wij gaan beginnen met de proclamatie van onze 5e Dreumelvorst. Mes Butemaars. Dreumels en dreumelinnekes. Het is zover. En allemaal hartstikke bedankt voor zo'n lekkere volle zaal. Dat hebben we verdiend met onze nieuwe vorst. Een dik jaar nadat onze vorst niet is, jammer genoeg, van ons is weggegaan, kunnen we daar vanmiddag, onderhand vanavond, eindelijk onze nieuwe vorst presenteren. En daar zien we natuurlijk grats op. Er hoort een mooie ceremonie bij. En ik ben ook blij dat ons hoogwaardigheidsbekleders, onze burgemeester, Deke Hanneman, pastoor Berkenmeijer en kapitein Woutering en adjudant van der Wallen, Alt-vorst Schenk en misschien ben ik nog een paar mensen vergeten, allemaal hier zien. We gaan het beginnen mensen, ik vraag om aandacht en ik geef het woord aan de mens die zoveel deurt van de Dreumels, die nou het woord neemt, Piet Keizers.
Dreumels en Dreumelinnekes. Wij zien, dacht ik, aan het hoogtepunt van deze middag gekomen. En de vorst is in aantocht. Ik vind het hier wel verschrikkelijkheid om een vorst binnen te halen. Daarom wil ik even mijn assistenten verzoeken om de temperatuur hier in de zaal op te meten. Zoals je ziet, het is op het ogenblik nog keiheid hier. En ik wil jullie allemaal even verzoeken een beetje mee te helpen. Als we eens beginnen met allemaal de sigaretten uit te maken. Ik denk dat dat al heel wat zal schelen. Ja, er gaan al wat sigaretten uit, zei ik. Temperatuur gaat gelukkig wat omlaag. Het is nog wat voers weer hier binnen. Als het licht in de zaal, als iemand dat kan dempen, dat zal ook wel meewerken. Ja, het scheelt al. Mooi werken. Kan die deur een beetje open? Ja, je kunt voelen, het trekt hier een beetje. Kwaggel weer. We gaan erop bij. Hij wil toch nog niet... Daar heeft toch nog iemand een sigaret aangemaakt. Even oer door, ja. Ja, volgens mij is die sigaret nou goed. Want hij gaat weer zakken. En behoorlijk. Waterkoud, als we nou allemaal even blazen, dan giet hij ineens door. Even allemaal mee blazen, flink blazen, ja, het is al, het duurt al en we zien er bijna. Nou is het koud genoeg, denk ik. Tijd voor de proclamatie. Ja. Waar moet ik staan? Daar staan, wacht. Altijd goed. Nee, is goed. Is dat in de proclamatie van de EFP? Oh, zullen we even kijken naar de naam? Oh ja, pas op hier. Nee, dat is te gooien. Ah. Proclamatie. Ik wil vanaf dit moment eerst de mensen die thuis aan de radio zitten, want die zien vanaf dit moment rechtstreeks verbonden met het gasthuis. En die mensen wil ik ook welkom heten bij deze ceremonie. Wij, Dreumels en Dreumelinnekes, in het 29e regeringsjaar van Carnavalsvereniging de Dreumel, hier bijeen in het gasthuis, heer en nou, met of zonder o Gootvinger en Nijenvorst over het Dreumelriek te gaan uitroepen, overwegende ten eerste dat de temperatuur in ons Dreumelriek gedaald is tot onder 0. Dat het kwaggelweer is gedaan en dat wij blij zien dat de vorst in aantocht is. Ten tweede, dat wij ook niet in de kelt willen laten zitten, maar ons huiswerk goed gedaan hebben, waarbij wij ons niet aan eerste nachts iets gewacht hebben,
maar eerst ons wijze lessen getrokken en wat ervaring hebben opgedaan. Ten derde, dat een dreumelriek zonder vorst lijkt op een prins zonder veren of op een prinses zonder kroon, waarmee niet gezag is dat heer mij de kroon op het werk gezatte wordt. Ten vierde, dat wij de gegeven opdracht zeker niet aan ons laars gelapt hebben, maar eerst ons zaken goed op een reken moesten zetten om de zaak meester te weren. Ten vijfde, dat het vorstverlet nou gedaan is en dat wij de komende jaren goed onder de pannen willen zien, maar de aldenbouw niet willen afbreken, hier dat sloop riep was. Ten zesde, dat wij niet uit de school klappen of iets onder stoel of bank willen steken als wij jou vertellen dat gij erop kunt rekenen dat wij een vorst gaan uitroepen waar gij op kunt tellen als gij zelf uitgeteld ziet of niet meer zelf op uw tellen kunt passen, maar dat wij daar geen punt van zullen maken. Ten zevende en ten leste, dat wij geen al de schoonkosten weggooien hier wij neerhaaien, maar wel immers wisten te vingen de wet waarom de schoon kniept. Besloten om te gaan benoemen tot vijfde vorst van het Dreumelrijk met de eretitels van ridder in de ordes van de Dreumel, de Moelbeer en de Eindekoel, vrijheer van Unterricht, vrije tijds magazienmeester de la Chic, eredrager van den Alde Knoeper en uitvinger van de hoezorde van het Horstererf en proclameren nou tot vorst van het Dreumelrijk, vorst Paul. En Dreumels en Dreumelinnekes, hier stiert hij dan voor ons, net afgetreden als oud-prins Paul en nou hier tevoorschijn getoverd als vorst Paul. Welkom als vorst Paul hier in ons Dreumelrijk. Maar zoiets zie je nog niet, want wij missen nog wat. En mag ik de voorzitter verzoeken aan vorst Paul de versierselen die bij deze functie horen te overreiken, op te steken en te hangen. En als vorst beginnen we natuurlijk, vorst Paul, met te sieren met een vorsteketting. Groet. Vorst Paul. Zet het door, meneer. Oh nee, dat gaat. Vorst Paul. Bij deze zie je bijna vorst, maar vanwege de herkenbaarheid zal uw mooie muts gesierd gaan worden met 1 veer. Jan, goeie kant hè.
Ik ving hem met 1 ver zeker zo mooi als met 2. Als laatste, Vorst Paul. Onze vorst het altijd heel waardig en de scherp hem. En we zullen ook even de jas uit moeten trekken. Want de scherp wordt onder de jas gedragen.